Exit. Ik wil pad toe kom op die dek. Chillen staan. Ik kan hier zitten. Hallo. Waar zo? Come on Texas Real Vibes. Dus is dan alsjeblieft kom pad toe. Nee, hier gaan je ordentelijk pad toe komen. Ha? Hier gaan je ordentelijk pad toe komen. Die vrouw vraagt van mij wat ik kan komen zien, dan nog wat vrouw. Chillen, kijk je die. Wat zijn twee boeken zo die? Eén is voor die drank en één is voor die kost. Wow, oké. Nou is die kost die brein zetten. Oké, en die is die wijn. Nee, als begin niet bij die wijn niet. Mijn maag is eigenlijk hoe een wijn zit op. Ik is een vleesmens en een kostmens. Kijk, zo staan zo'n beetje die menu. Oeh, stunning. Ik zie een mushroom mensen. Oeh ja, ik kom niet van dat. Kom aan, Joodse mensen komen morgen patsen. Op die wat. Koos gaat voor een pletter of wat gaat het? Michelle, wat? Michelle, hoe gaat nou haar kakenbenen goed? Jouw wangen staan voor 5 jaar alleen. Hij kakenbenen. Ga je zitten met de moeder, ook die brief aan de brein, man. En die Joodsen, zeg je. Lekker, man. Elk Texas, ne? Yes. Hij komt pad toe. Hij komt pad toe. Ik dacht, ik ga een milkshake vat. Ik ga niet een wijntje vatten. Want die reden kom ik nog zeggen, een milkshake, ik is mal hoor een milkshake. Een pletter. Een pletter. Ja, nou is het lekker een pletter. Kom zo naar die pletters toe. Ik zoek toch hier, ik zoek een vleespletter. Michelle, moet niet lachen man, kom, wijs van mij waar. Wat is die chop en ringen, wat? Dat is een onion-ring. Ik zie aan het chop moet ringen, dat is wat ik zei. Nee, ik dank jullie pletters, die wijs die pletters. Ik kan je nou zeggen. Die menu is klaar, wijs die pletterie. Die menu is klaar, wijs die pletterie. Of ik wil moet ik hier een roeiwijn vatten. Maar ik weet ook niet wat ik nog eerlijk zoek, maar kom eens kom pad. Ik zoek een steak dan. Wat zoek je sterk dan? Yes. Moeder zei zoek een sterk. Wat ga je vatten? We zijn allemaal op die rampie. Rampie? Ja. Hij zei zoek een rampie. Kom aan moeder, je doeren. Jouw eister. Hoe kan bij je eisters? Ja, nee. Hij moet je die dan vat moeder. Ja. Heel on fire burger. Nee, hij zei bij die ram. Ja, maar burger. Ga je burger? Die dingen is net zo goed. Nee, ik zoek een nou brood. Nee, oei. Ik ga niet brood vatten. Ik zoek iets lekker. Maar ik weet ik kijk nog. Ik zoek ook een pizza en ik is iemand wat zal iets wat Michelle wat ik nog hier ervaren te verstaan. Je. Nou kom hier, ervaar je moest nou. En onze plek maken we pizza, we maken ook lekker pizza. Dus we gaan hier pizza vatten. Ja. Wat is steak? Steak! Nee, mijn zuster, ik is nog niet mal steak. Nou, waarom gaan nou voor Wendy op? Wat er voor Wendy verraad?